Dus even kijken of we nu live zijn. Boenkonetti, goedenavond mensen, welkom. Ietsje later dan verwacht. Maar we zijn er. Betekent niet dat we er niet zijn. We zijn er gewoon. Kom gezellig binnen, kom lekker binnen. Het is weer tijd voor, gebruik je Connie. Essie, gebruik je kennis snel. Even wachten totdat de mensen rustig binnenkomen. In de tussentijd check ik of alles in orde is. Of jullie me goed kunnen horen, of jullie me goed kunnen zien. De mensen op Facebook, ja, jullie kunnen me sowieso goed zien en horen. Dus wat ik ga doen is dat ik even de andere pagina's ga checken. Dat moet natuurlijk ook gebeuren. Kijk wat gebeurt. Mensen op YouTube, ik weet zeker dat jullie me kunnen zien. Sowieso. Jullie kunnen me sowieso zien. En dan check ik tenslotte ook de mensen op Instagram, of dat lukt. TikTok. Instagram is nog lang niet aan de beurt. Nog lang niet aan de beurt. Laten we kijken of de mensen op TikTok mij kunnen zien. Ik zie daar nog geen respons op komen. Wat wel heel vreemd is. Dus ik ga daar eerst even naar kijken. In de tussentijd dat de mensen binnenkomen, vergeet niet te liken als je op Facebook bent, of je bent op YouTube, of je bent op TikTok en je kan me wel zien. Stuur een duimpje, stuur een hartje, zo kunnen we zien dat jullie er zijn op de pagina, wat jullie nu boven me hier zien staan. Ja? Hier boven mijn hoofd, jullie zien een QR-code. Dat betekent dat je dus live mee kan spelen. Je kan live meespelen. Wat betekent dat? Door de QR-code te scannen, kom je dus in het spel. Daarmee kom je in het spel. Je krijgt de QR-code te zien. Er wordt er aan je gevraagd om een code in te voeren. 32399, die voer je in. En je geeft jezelf ook een naam. Het mag een geuzenaampje zijn, een koosnaampje, een pseudoniem. Maakt Nee, maar ik zie mijn gezicht daar ook niet. Ik weet niet wat het is.